wist ik even net wat ik zeg. Er roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Waarom is het jest? Op een mooie dag schucht Beer Boeloe naar de loft en zaait: Ja, het is weer Safir. De bladen vallen van de biem. Het is jest. Miauw. zaait Jannie. Mooi. Dan wordt het koud. En begint het te regenen. En dan komen de moezen weer in het huis. Miauw. Kunnen we ze mooi vangen. Miauw. Maar wat ik nu zo graag weten wil is... waarom wordt het jest? Ik zeg ik wel dat het jest is. Maar waarom dat zo is, weet ik net, bedoel ik. Giet Beer Boeloe terug. Miauw, wat maakt dit uit? Als er maar moezen en leuke voeltjes binnen die alle keer naar de huizen komen omdat ze koud en hongerig binnen. Miauw, het water rent mij in de molen. Miauw. Oeps, dat is een dikke bui. Rennen, Jannie, zodat in een huis komst. Even later is het liek wel zo weer droeg. Daar is Omke Willem. Hij is in de tuin aan het werk. Wel, jongens, wat heb je in de zakken erin? De koe was zwier warm komst werden. Correct, de zakken, ik bedoel, zwier waar, dat is het, zwier warm komst. Sta met Beer Boeloe. We haast te doen, jonkje, we haast te doen. Vreeg het Omke Willem. Maar hij rent ook voort, maar zijn kroorde maar rommel. Miauw, hij wil weten waarom het jest wordt. Miauw, kinst begrijpen. Miauw. Moet Jannie dan. Miauw, en valt het antwoord krijgen, zit ik dus lekker bij de kachel. Miauw. Beer Boeloe wil net bij de kachel zitten. Nee, ik wil weten waarom dat juist is. Maar waar zou mij nou zulks vertellen kunnen? Wauw, zie we maar deze oude toekenbradje maar. Wauw. Zo Huningsnutje het antwoord had. Wauw, Moe maar afwachten. wauw.